Sankostke bij die hoes montjerje litten. Daar twijfelen Karin de Vries geen seconde oer. We doen hem elke keer uit. Ze wilde vleermoezen om haar hoes hinnen een vertrouwd plakje aan. Ik kwam het toevallig tegen in de Dokkum Courant. En toen dacht ik, ja, dat is net wat voor ons. Omdat we hebben hier ook allemaal vogelhuisjes hangen en van alles en nog wat. En we doen heel veel aan biodiversiteit in de tuin ook, qua beplanting. En we zien ze 's avonds heel vaak vliegen. En toen dachten we, ja, hoe leuk is dat als je een goede plek voor ze hebt waar ze kunnen broeden. Toch de toenemende isolage van hoezen verdwijnen natuurlijke school en kreenplakken voor vleermoezen. Ecologisch adviseur Gosse Jilderda is aanwezig bij het plaatsen van een vleermoeskoske boven in een kerk. We zijn hier aangekomen in Fjorden bij de Johanneskerk aan de Hartstraat. Waar we hier in de tour binnen. We hebben een paar trapjes omheen moesten en werd hier uitermate zeer geschikt is voor de vleermoezen. En we hebben hier 3 voorzieningen maken, kraamvoorzieningen en kelderstenen waar de vleermoezen de komende zomer een jongen in krijgen kunnen. Net al in het kerken bieden een geschikte locatie voor vleermoezen. De ruimte er is dan is een opening maakt je soms al goed, maar we toch ook in de spouw maakt je ruimte met spouwborstels. We kunnen dakpan aanpassen met beluchtingsgatjes erin, waar ze onder de dakpan kropen kennen. Dus we beschouwen per gebouw wat geschikt is. Wat hoopt Karin dat de vleermuizen hier veel plezier aan gaan beleven? Ja, zeker, zeker. Wij gaan dit van de zomer even goed in de gaten houden. Ik heb net gehoord, eind maart gaan ze jongen krijgen. Dus ja, we gaan natuurlijk zeker kijken of er wat gaat gebeuren in die kast.